De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u Christus. Eens kwamen de Farizeeën en enkele schriftgeleerden uit Jeruzalem bij Jezus tezamen. En ze zagen dat sommige van zijn leerlingen met onreine, dat wil zeggen ongewassen handen aten. De Farizeeën immers en al de Joden die eten, niet zonder eerst de vingertoppen gewassen te hebben, daar ze vasthouden aan de overlevering van de voorvaderen. Komen ze van de markt, dan eten ze niet voordat ze zich gereinigd hebben. En zo zijn er nog vele dingen waaraan ze bij overlevering vasthouden. Het afwassen van bekers, kruiken en koperen vaatwerk. En daarom stelden de Farizeeën en de schriftgeleerden hem de vraag: waarom gedragen uw leerlingen zich niet volgens de overlevering van de voorvaderen, maar eten zij met onreine handen? Hij antwoordde hun: hoe juist heeft Jesaja over u huichelaars geprofeteerd? Zo staat er geschreven: dit volk eert mij met de lippen, maar hun hart is ver van mij. Zij eren mij, maar zonder zin. En mensenwet is wat zij leren. God, gij laat het gebod van God varen en houdt vast aan de overlevering van mensen. Daarop riep hij het volk weer bij zich en sprak tot hen: luistert allen naar mij en wilt verstaan. Niets kan de mens bezoedelen wat van buiten in hem komt. Maar wat uit de mens komt, dat bezoedelt de mens. Want uit het binnenste, uit het hart van de mensen komen boze gedachten, ontucht, diefstal, moord, echtbreuk, hebzucht, kwaadaardigheid, bedrog, losbandigheid, afgunst, godlastering, trots en lichtzinnigheid. Al die slechte dingen komen uit het binnenste en bezoedelen de mens. Woord van de Heer. Wij danken God. Beste mensen, welkom hier vanuit de Sint-Jozefkerk in Deurne. We luisteren op deze 22e zondag door het jaar naar het evangelie van Marcus. En in de evangelielezing van vandaag komt Jezus in botsing met de Farizeeën, die hem aanspreken op de strenge reinigings- en spijswetten die de Joden kennen. Ze hebben de leerlingen van Jezus blijkbaar zien eten zonder eerst de handen te wassen. En daarmee denken ze hem te hebben betrapt op iets waarmee ze hem kunnen veroordelen. Het Joodse geloof heeft tot op de dag van vandaag veel voorschriften en wetten die ook in de Bijbel, de Torah, zijn terug te vinden. Sommige Joden leven die voorschriften precies na en anderen zijn wat dat betreft wat soepeler en vrijzinnig. Juist zoals we dat ook in onze kerk terugzien. Ook in onze tijd blijft de kerk voor sommige mensen een instituut dat ze associëren met regels en geboden. In het boek Reaching Out schrijft de bekende priester en schrijver Henry Nouwen: de kerk is geen instituut dat ons dwingt te gehoorzamen aan haar regels. Ze is een gemeenschap van mensen die ons uitnodigt aan tafel, om daar onze honger te stillen en onze dorst te lessen. Henry Nouwen schreef zijn boek Reaching Out in het midden van de jaren 70. Dat is dus alweer heel wat jaren geleden. Hij was op dat moment docent aan de Yale University in Amerika. Het boek werd in het Nederlands vertaald onder de titel Open uw hart. Veel mensen zullen Henry Nouwen kennen van zijn boek Eindelijk thuis, over de verloren zoon, geïnspireerd op het schilderij van Rembrandt. Henry Nouwen stierf onverwachts in 1996 en in september zal het alweer 25 jaar geleden zijn. Over Jezus schrijft Henry Nouwen: we kunnen beseffen dat Jezus niet zomaar wat gezegd heeft, maar dat hij ons heeft gezocht in ons diepste probleem. Het evangelie bevat niet zomaar wat ideeën die de moeite waard zijn. Nee, het zijn boodschappen die antwoord geven op onze eigen specifieke situatie. Henry Nouwen was een leraar en priester die in grote woorden sprak en soms met een tikkeltje theater. En hier maakt hij duidelijk wat hij verstaat onder de gemeenschap rond het altaar en de Eucharistie. Net zoals Jezus aan de Farizeeën duidelijk maakt hoe hij denkt over de wet en het innerlijk geloof van mensen.
In de discussie tussen de Farizeeën en de schriftgeleerden met Jezus speelt de centrale vraag: wat is echte reinheid? De Farizeeën richten zich op uiterlijke reinheid. Jezus wijst erop dat die voortkomt uit innerlijke reinheid. Zonder die innerlijke reinheid is er alleen sprake van uiterlijk vertoon, schijnheiligheid. Jezus verwijt de Farizeeën dat ze weliswaar de woorden uit de Torah gebruiken om hun gelijk te halen bij de mensen en om mensen te bekritiseren, maar dat ze nauwelijks naar hun eigen gedrag kijken. Jezus dringt erop aan dat we vooral onszelf leren kennen. Naast ons gedrag ook onze geest onderzoeken. Is de geest wel zuiver? Welke intentie hebben we eigenlijk? En hoe komt dat in ons gedrag tot uitdrukking? Of zeggen we het een en doen het ander? Jezus attendeert ons vandaag op wat er werkelijk in ons binnenste afspeelt. Wat we met de mond belijden, maar in ons hart niet kunnen opbrengen. Net zoals de titel van het boek van Henry Nouwen, openen we ons hart voor God en onze medemens, zonder voorbehoud. De mensen zijn er niet voor de wet is er voor de mensen. Amen.